Dit is aflevering 1 van Mokum Verhalen. Verhalen door Amsterdammers. Dit is Mehmet. Hij is in 1989 naar Nederland gekomen. Ze woonde in Amsterdam-Oost. Samen met zijn broer en zijn moeder. Zijn vader was al hier. Hij was een van de eerste gastarbeiders die hier kwam werken. Toen Mehmet 17 was, kreeg hij een baan op Schiphol. Zijn familie was trots. Hij werkte voor de KLM. Maar toen werd het 11 september. Torens stortten in. Die vliegtuigen vlogen de gebouwen in. Mensen dood. Mehmet was bang. Vanaf die dag werden alle moslims tot terrorist verklaard. Ze werden ontslagen. En Mehmet was ineens zijn baan kwijt. Hij wist niet wat hij moest doen. Hij hing een beetje rond in Oost. En zat altijd in de Gunja Lilar. Dronk een beetje thee, speelde Rummy Cup en veel ouwe hoeren natuurlijk. Op een dag komt Hakanabe binnen en die zegt dat ze vrouwen met hoofddoekjes aanvallen. Ze vallen vrouwen met hoofddoeken aan! Kijk, een vrouw met een snor, boos. Boos waren ze? Je gaat toch geen vrouwen aanvallen? Ze wilden wraak en besloten een kerk in de fik te steken. Ze zijn naar de pomp gelopen, haalden benzine en hebben flesjes Heineken gevuld met die benzine. Nadat ze de flesjes hadden leeggedronken natuurlijk. Toen hadden ze 8 Molotov cocktails. 'S Nachts zijn ze naar de Hofkerk gelopen. Ze smeet 3 Molotovs. Overal vuur. Dat was wel schrikken, dus ze zijn hem snel gepeerd. 2 dagen later pakte de politie de eerste. De volgende dag de tweede. En uiteindelijk ook Mehmet. Hij was pas 17, jong, maar toentertijd de oudste. Ze verklaarden hem tot de leider. Hij werd verhoord. Ze vroegen of hij Bin Laden kende. Doodsbang was hij. Uiteindelijk hebben ze hem voor 3 maanden opgesloten. Ja. Mehmet heeft geen fascistische gedachtes meer. Had hij al nooit, hij was gewoon boos eigenlijk. Zwart, christen of moslim, wit. Zoals je ziet, wij zijn allemaal hetzelfde, grap. Toen ze die molotovs gooiden, waren er priesters in de kerk. En die kerk stond blauw van de rook. Mehmet's vrienden gingen vergeving vragen. Sorry, man. De priesters gaven dat op 1 voorwaarde. What? Dat ze de kerk zouden bewaken. En dat hebben ze natuurlijk gedaan. En trouwens, daarna is die kerk nooit meer in de fik gevlogen, grap. Mokum Verhalen. Enjoy the differences.